Een beladen derby in de tweede divisie. Vooral voor deze man. Curti González. Nou nog al een Esther Takemir Harakiet. De wedstrijd komt moeizaam op gang, maar de eerste kans is voor Jume Ramos. De spits die het weer helemaal waarom ligt na die zwiere knibbelblessure. Maar dan dit moment. We schreeuwen de 19e minuut. Een fantastische uithaal van Henny Bouwjes. En die verrast er Barry Dieterweg. Een plaatsje van een doelpunt. Hij krult hem in de vierde hoeken. En zet Harkemassa Boys op 1-0. Henny Bouwjes. Net een soort vuurwerk in de eerste helft, dus moet het barren in de tweede helft. En daar is Jume Ramos er weer. En die is weer dichtbij, maar ik weer net trefzeker. En dus komt het aan op het laatste eindje van de wedstrijd. We zitten al in de blessuretijd. Curti González op avontuur gaat de 16 meter in. Die wordt hier aan de jerm lutsen en krijgt de strafschop. Schiedsrechter Roeleveld wies naar de stip. En dat betekent dat ONS in extremis nog op Liekense hechten komen kan. En dat bad Jume Ramos van de neutrale taskoger een terug te staan. 1-1, beide ploegen een punt. Maar het is nog net dien. Er komt nog meer blessuretijd. Erik Jonsema hoopt het op meer vanzelfs, maar rekent er net op. Maar dat komt er al, want daar is Jens Jurgen Strooitker. Heel diep in die blessuretijd pakt hij toch nog de volle buit. Het is een scrimmage, hij stiert op een goede plak en kiest de goede hoeken. Harkemassa Boys vindt echt de tweede derby dit seizoen. Weer met 2-1 en de 3 punten blijven op de bosk.